Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van woensdag 12 juli van Weerplaza. Voor de kust liggen opklaringen klaar en die opklaringen trekken vanavond over ons land. Het is droog en de temperatuur daalt naar 14 tot 16 graden en de wind zwakt geleidelijk aan af. Vannacht staat er weinig wind, er zijn opklaringen en in opklaringen kunnen enkele mistbanken gaan ontstaan bij een minimumtemperatuur van 8 graden in Limburg tot 12 graden in het noordwesten van het land. En morgen is een aardige zomerdag met geregeld zonneschijn. Het wordt in de middag 18 graden in het noorden tot zo'n 21 in Limburg en dat bij niet al te veel wind vanuit het noordwesten. Op vrijdag trekken enkele buien van west naar oost over het land. Het wordt 's middags 18 tot 22 graden. In het weekend is het vaak droog, maar er kan nog wel een enkele bui vallen. Maar de temperatuur gaat omhoog naar 22 tot 26 graden op de zondagmiddag. Ik ben Diana Woei van Weerplaza.